Bart Helmholt van Burgum had weer eens 4 liep historie schreeuwen. Hij maakte juist er de 4ste sprong op Frieske Boeien, 21 meter 27. En hij is kansrecord en de op 1 na 4ste sprong uit de skiertnis. Een verslag van Freek Wijma. Alleen ga hij zelfs weer verder met 21-51. Dat is alweer 3 jaar lijn op het NK in Linschoten. Een onverwachte draai aan een nota mooiste seizoen. Ja, eindelijk. Ja, 9 wedstrijd, 8 wedstrijden. Dus ja, qua afstand zeiden ze van nou, we gaan je er al. Maar ik doe eindelijk bij mij en dat is het allerbelangrijkste. De winst bij de Malje lieken naar Holland te gaan. Want na 4 sprongen stiert Jacco de Groot boven aan met 20 meter fjetje. Dat lepte er 2 keer. Maar in de 5e ronde brengt Theo Schopma de verhoring in. Hij neemt de leiding oer met 20-24. Uiteindelijk dus goed voor het zilver. De Hollandse vrouwen binnen superieur. Wendy Helmes van IJsselstein wint met een nieuw persoonlijk en schansrecord van 16 meter 36. En ook bij de junioren gaat de titel naar Holland. Ricardo Fay uit Haastrecht wint met 18-39. Hij won ook al de eerste wedstrijd. Maar de sprong van de dag is vanzelfs de 21 meter 27 van Bart Helmholt. De eerste en de enige lieper die dit seizoen oer de 21 meter kwam. Juist op het moment dat het zelfvertrouwen op een dieptepunt ziet. Ik ga eigenlijk het plezier een beetje verlenen. En dat kwam doordat het viel al wel heel goed, maar er kwam niks uit. En nou ja, die jongens die peppen me op, Thomas en Arend. En toen jongen, het ziet er wel goed uit, dan zie je het bij diezelf. En van de week viel ik dat het iets beter was. Alleen daardoor was ik in mijn techniek weer iets roeger, omdat ik de creatig was. En dat kon ik het wel omzetten in rust en toch goed uitvoeren. En dat is juist voor dat het er wel in zit.